Op dit stuit is meer dan de helft van alle boeren 55 jaar of ouder. Dat vernemen ze ook bij LTO Noord. De Europese Unie wil daarom jonge mensen stimuleren om voor het boerenvak te kiezen. And over the last 2 years we've had difficulties in pig meat and dairy, but now you can see that the green shoots of recovery are happening and prices have gone up 20% since August. You think that the perspective is good? I do. I think if you have a growing population in the world, you have a growing middle class population as well, particularly in the Far East, that there's opportunities to sell high quality agricultural products from the Netherlands in many parts of the world. Jonge boeren hier in de kans om Hogan persoonlijke vragen te stellen. Arjen Zinnige van Hudde Griep hier een drillende vraag aan de man. Ik wil graag van hem weten wanneer wij met groene kunstmest aan de slag maken. We gaan natuurlijk in Friesland genoeg koolstrand en heel groot pad kunnen we op ons loon kwijt. Maar een pad mij begonnen op ons loon broeken en dat is nu maar wel kunstmestkeepje. En dat is eigenlijk gewoon hartstikke spietig. I can assure you that this issue will be dealt with early in 2017. It's already part of the legislative proposals. LTO Noord nam Joet ook afscheid van Geert Kooistra als laatste voorzitter van LTO Friesland. Hij had ook vertrouwen in de toekomst van de landbouw. Er is dynamiek in de sector en dat spreekt mij dus altijd aan. Dat vind ik dus nou ook met de nieuwe ontwikkelingen. Natuurlijk, het is even beroerd dat het er nog heen leidt met het fosfaat gebeuren. Maar we moeten wel weer verder. En ik naar de volgende generatie daar is het van belang dat we realistisch zijn en optimistisch. Dat we gewoon naar de mogelijkheden zoeken die er wel degelijk zijn.